Je ouders wonen in Zuid-Spanje, Steven. Ja. Maken zij zich ook zorgen? Zeg je? Of zij zich zorgen maken? Ik hoor je niet. Omdat je ouders... Oh, wacht even, er zit een goochelballetje. Jee, alsjeblieft. Sorry, ik kon het even niet laten. Ik kan niet geloven dat je dit doet. Nee, maar ze wonen in Spanje, dat klopt. Ja, ja, nee. Ik ga niet meer met jou praten. Ik ga gewoon niet meer met jou praten. Dave, zeg jij daar eens iets van? Dat kan toch niet? Ja, ik vond het wel leuk. Ik hou wel van een goocheltje. Ik heb geen vrienden hier aan het einde van de tafel. Huiswerk maken, kuthaven, ik word er helemaal moe van. En al die vrienden van mij doen allemaal kader en allemaal basis. En dan komen ze, hé jongen, ja kom, we gaan naar McDonald's. Ik heb er gewoon geen tijd voor. En ik moet ook nog trainen en dat is het onzin. Nou. Dan zitten we hier in het gammele strandhuis. Maakten we toch aan het eind van de lak. We zaten onszelf in het drank van je vader. Ik ben blij dat je hier bent, blij dat je hier bent. Dan zitten we hier in het gammele strandhuis. Maakten we toch aan het eind van de lak. Nee, helemaal niet. Nou, een paar, twee, drie, vier. Er wordt wel gedronken. Ja, ha. Ik ben er één. Of niet dan. Kinderen. Vier? Oh, ja. Leuk. Ja. Geweldig. Ja, ik heb drie jongens en een meisje. Ik heb een zoon van 29, ja. Van 28 en mijn dochter is overleden. Oké. Okay. Ja. Hey, mag ik los. Ja, die is verdronken met 16 maanden. En toen heb ik haar uit het water gehaald in Stadskanaal. En toen is ze weer in leven gebracht. En toen heeft ze nog 9 maanden in coma geleefd. Oké, okay. Maar jij komt van oorsprong dan uit de hoek van Stadskanaal?